Meneer Thierry Hernandez, u was ook vandaag bij dit debat. U heeft een serie debatten gedaan en daar heeft u ook aan de kant van de nee-optie constant herhaald dat wat er getekend is en wat er gezegd wordt over de nationale schuld niet klopt. Vandaag, wat vond u vandaag van het publiek, dat eerst, waarmee je communiceert? Nou, het was een heel intelligent publiek. Het was duidelijk dat het publiek vrij goed geïnformeerd was over wat er gaande was. Ja? En het komt natuurlijk ook omdat dit proces al een aantal weken gaande is. Dus de informatieverschaffing naar het publiek heeft ertoe bijgedragen. En natuurlijk ook hun eigen inzet heeft ertoe bijgedragen dat het publiek beter geïnformeerd is over wat er gaande is. En dat maakt het voor ons, die met het publiek moet communiceren, ook veel makkelijker. Dus het was een heel goed publiek. Nou, voor de kijker thuis die nu kijkt en die zegt van ja, maar meneer Hernandez die zit aan de kant van nee en hij propagandeert dat wij dat geld niet nodig hebben, terwijl Nederland juist geld wil geven om de problemen op de Antillen en met voorname op Curaçao op te lossen. Klopt dat beeld dat wij dat geld dringend nodig hebben en dat we dan anders niks hebben? Want het gaat om geld. Nou,
het probleem is dat het proces van staatkundige hervorming, jammer genoeg, is ontaard in geld of geen geld. Ja. En dat heeft helemaal niks te maken met de emancipatie van het volk, van de ontwikkeling van een volk naar meer en beter intern zelfbestuur. Dat er dingen in het verleden verkeerd zijn gegaan is een fout, maar die moet je dan toch corrigeren. Dus wat er nu moet gebeuren is dat de fouten die in het verleden zijn gedaan, dat die nu moeten worden gecorrigeerd. Waarom? Want als je hetzelfde blijft doen wat je in het verleden hebt gedaan, dan zul je ook dezelfde uitkomsten blijven krijgen die je in het verleden hebt gekregen. Dus er moet een hervorming komen, een reorganisatie komen van de infrastructuur van de overheid, om te garanderen dat er in de toekomst betere uitkomsten uitkomen. U heeft ook de vraag gesteld over de schulden. Ja. Onze visie over de schulden is als volgt. Conform het statuut, artikel 43 van het statuut, is de waarborg voor de menselijke rechten en vrijheden, rechtszekerheid en duidelijkheid van bestuur aangelegenheid van het Koninkrijk. Ja. Indien de Nederlandse Antillen de schulden niet aan hun crediteuren kunnen betalen, dan kunnen ze derhalve de rechtszekerheid van die crediteuren niet garanderen. Dat betekent dat automatisch de waarborg daarvan een aangelegenheid wordt van het Koninkrijk. Maar wie is het Koninkrijk? Het Koninkrijk is de Nederlandse Antillen zelf, Aruba en Curaçao. Nou kunnen de Nederlandse Antillen hun schulden niet betalen en derhalve de rechtszekerheid van de crediteuren niet waarborgen. Gelet op de verhoudingen binnen het Koninkrijk moeten de Antillen dus met die schulden naar Aruba gaan. Ze zeggen van Aruba, wij hebben schulden die wij niet kunnen betalen, we kunnen de rechtszekerheid van onze crediteuren niet waarborgen. Willen jullie eraan meewerken? De kans is uitermate groot dat Aruba zegt, nee, ik heb zelf mijn eigen issues, ik kan daar gewoon niet aan bijdragen. Blijft er één land in het Koninkrijk over en dat is Nederland. Klop je bij Nederland aan de deur, kan Nederland in principe twee dingen zeggen. Ja, wij betalen de schulden, of nee, wij betalen de schulden niet. Maar als Nederland zegt, nee, wij gaan die schulden niet betalen, dan moeten ze de internationale gemeenschap aangeven dat het Koninkrijk der Nederlanden de rechtszekerheid van crediteuren in een deel van het Koninkrijk, de Nederlandse Antillen geheten, niet kunnen waarborgen. Dat is dan de keuze waar Nederland voor staat. En ik betwijfel het feit dat Nederland op deze manier zichzelf wil presenteren in de hele wereld. Want het is natuurlijk een hele groot nieuws dat meteen op CNN en alle internationale media zal worden uitgezonden als Nederland aangeeft dat, tenminste door weigering van Nederland om de schulden van de Nederlandse Antillen te betalen, de rechtszekerheid van de crediteuren binnen het Koninkrijk niet meer kan worden gewaarborgd. Nou is